Ik ging in de vakantie naar België. Ik ging naar vakantie in België. Ik ging zwemmen bij België. Ik ging iets kepen van het geld wat ik heb gekregen. En ik ging sliepen. Toen ging ik weer spelen. En dat vind ik leuk. Ik ga met Patrick voetballen en dat vind ik heel erg leuk. En Patrick is wel eens zo dom als een ezel. En dan is hij zo'n kippenkop. En dat vind ik wel leuk. En dan moet hij zo heel erg hard janken. Dan moet ik het ook wel doen. Omdat hij altijd zo boos op mij is. En dan komt het heel erg mee. En trouwens, dat is een heel flauw idee van Patrick. Dat vond ik zelf toch niet leuk. En dan was het